Nou, de discussie over vuurwerk die komt regelmatig terug, ook vandaag weer. Krijgen we een vuurwerkverbod dit jaar? Nou, het zal wel geen algemeen vuurwerkverbod zijn. We zien dat in de gemeenteraad er een meerderheid is die richting algemeen vuurwerkverbod wil. Iedereen die wil dat stap voor stap die dat wil, die ziet wel in dat je dat niet in één keer kunt doen. Er is nog wel enige discussie over hoe snel wordt dat nou en hoe snel kan dat nou. En dat is eigenlijk ook wel goed dat je het over het einddoel eens bent en dat je eigenlijk heel praktisch kijkt naar welke snelheid is daarin haalbaar. Ik ben daarin iets voorzichtiger. Te zeggen, doe niet te veel te snel, want je moet het ook onder controle kunnen houden. En anders loopt het je uit de handen. Ja, want stap voor stap, dat traject was wel ingezet al, hè, een paar jaar geleden. Vorig jaar was een beetje een gek jaar, want toen gold er eigenlijk een algemeen vuurwerkverbod vanwege corona. Maar dat was niet zo goed nageleefd. Nou ja, het heeft tot veel minder slachtoffers geleid. Dus er zijn wel heel veel positieve ervaringen. Maar er werd toch, ondanks het feit dat er een algeheel verbod was, heel veel vuurwerk afgestoken. Dat wijst op twee dingen. Namelijk dat een heleboel mensen dat nog niet accepteren, het geval is, dat verbod. En ten tweede, dat men de weg naar het illegaal vuurwerk veel makkelijker heeft gevonden dan voor die tijd. Dus dat zijn twee dingen waar je best wel van mag schrikken. En persoonlijk ben ik van mening dat het handiger is om het vuurwerkverbod dat wij in 2019 voor de binnenstad hebben afgekondigd, dat nog een keer als basisregel te hanteren en dan voor te zorgen dat die binnenstad ook echt vuurwerkvrij is. Om van daaruit te werken naar een volgende stap. Nou, en de discussie gaat er nu over of die volgende stap niet dit jaar al moet. Vind ik een overzichtelijke discussie, maar wel goed dat die gevoerd wordt. Alleen de binnenstad dit jaar doen, maar dan strenger handhaven en erop toezien dat het wordt nageleefd. Dat is uw volgende stap eigenlijk? Dat zou de volgende stap zijn in de wetenschap dat ook landelijk waarschijnlijk wel de maatregelen toe zullen leiden dat minder vuurwerk is toegestaan dan vroeger. In 2019, toen bleek na de jaarwisseling eigenlijk dat een heleboel mensen die de Nederlandse taal niet machtig waren, geen idee hadden dat er zo'n verbod was. Dat klopt. En dat is ook een van de dingen die je dan zou moeten verbeteren als het gaat om de communicatie in andere talen. En ook nadenken, hoe bereik je die mensen dan? Want alleen maar iets in een andere taal doen, dan heb je ze nog niet meer bereikt. Dus dat is nog wel een extra uitdaging. Want sommige mensen wonen pas heel kort dan in Nederland en je moet ze toch bereiken. Is een succesvolle jaarwisseling met minder vuurwerk in de binnenstad dan reden om het jaar daarna helemaal vuurwerkvrij te gaan inleiden? In ieder geval een volgend deel van de stad. Wijk voor wijk of zo? Wijk voor wijk.